Yo beste liefhebber, wil je hier een testpersing winnen van Eeuwige Student op double vinyl? Blijf checken. Hi gasten, ik ga 7 dagen aan een stuk starten vanaf maandag 24 januari. Elke dag 16 bars drop. 16 bars drop. Yeah, drop. Op mijn YouTube kanaal, ik ga dat op een willekeurig tijdstip doen. Omdat de eerste 3 comments op elke video ga ik de naam op een bladje schrijven. En dan in een potje of een pet of zo stoppen. En van die 21 namen in totaal, want ik ga 7 dagen aan een stuk 16 bars erom. 7 video's, 7 x 3 comments, 21. We zien nog mee. Van die 21 namen hangen er 3 trekken aan het einde van de week. De maandag dan waarschijnlijk. En die 3 mensen krijgen een exemplaar van Eeuwige Student op double vinyl. Hoe kan je nu een van de eerste zinnen voor de comment te plaatsen? Als je subscribt en je klikt op die notificatiebel onder de video, dan krijg je meteen een notificatie dat er een upload is. Dat wil wel zeggen dat je vanaf dat de video online staat, direct een melding krijgt van hey, Samurai een nieuwe video. Dus dat vergroot de kans aanzienlijk. Voor de mensen die nu net te laat zo zijn, of die zoiets zijn van ja maar ja Samurai, ik ga nieuwe muziek, maar voor er eigenlijk een avond te zitten wachten, geen probleem. Van alle comments heb de 7 video's verspreid, dus niet de eerste, maar gewoon alle comments. Van alle comments wordt er 1 random comment uitgekozen en die wint een testpersing van Eeuwige Student op double vinyl. En daarvan zijn er maar 5 in bestaan. Dus ga je hier vrij graag zowel een Eeuwige Student op vinyl aan en misschien wel een testpersing. Check dan zeker vanaf 24 januari dagelijks mijn YouTube kanaal. Dagelijks een nieuwe 16 bars ook dan erop, dus heel wat muziek. En wie weet win je wel gratis dope cheese. Merci gasten, ik apprecieer het. En we zien Ian Ossan nog steeds.